Het is een grote eer, nos sinti nos mes echt wel orgulloso. En eigenlijk, als ik invita toerhinde, Pabien, deze donderdag om dit feest met ons te vieren. En het is fantastisch dat wij zo met elkaar dit kunnen vieren. Meneer de minister Biesetander, het is conosta bijuntu, we zijn nog een union, komen differente países, differente Cuerpo Policial korpsen. En dat is ook wat nodig is. Conosta bijuntu. Dus te vormen een union, want op die manier met elkaar verenigen, daar essentia en echt de noodzaak, maar ja, hasi ter bouw boom en pas zorg, toen zien die nog mes veilig en ook veilig kunnen werken met elkaar. Het begint op deze manier, we vormen een union, is echt, echt hoopje contento hoe wij zo met elkaar zijn, ook u hier met elkaar bent en hoe de organisaties er zijn en hoe wij gesupport worden vanuit het ministerie. Fantastisch dat het zo kan en ik agradeci mijn collega dan achter mij die dit allemaal mogelijk maken. Het is ontzettend veel werk, ik weet dat ze zich kapot werken. Vanavond hebben we een songfestival, allemaal activiteiten, de collega's doen het naast hun werk keihard, dus ja. Masha, dank je voor jullie inzet. En voor nu, laten we er iets moois van maken. Meneer Mabisakaba, kom allemaal het feest vieren met ons. We staan union, staan con ons comunidad. We maken er wat van met z'n allen. En eigenlijk een keer weer zo'n palabra. Zoals we in de korpsweek steeds zeggen. Aruba, arriba.